De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. Op de eerste dag van het ongedecemde brood, de dag waarop men het paaslam slacht, zeiden zijn leerlingen tot Jezus: waar wilt gij dat wij voorbereid zullen gaan treffen, zodat gij het paasmaal kunt houden? Hij zond daarop 2 van zijn leerlingen uit met de opdracht: ga naar de stad en daar zult ge een man tegenkomen die een kruik draagt. Volgt hem en zegt aan de eigenaar van het huis waar hij binnengaat: de meester laat vragen: waar is de zaal voor mij, waar ik met mijn leerlingen het paasmaal kan houden? Hij zal u dan een grote bovenzaal laten zien, met rustbedden en van al het nodige voorzien. Maak daar alles voor ons klaar. De leerlingen vertrokken, gingen de stad binnen, vonden alles zoals hij het hun gezegd had en maakten het paasmaal gereed. Onder de maaltijd nam Jezus brood, sprak de zegen uit, brak het en gaf het hun met de woorden: neemt, dit is mijn lichaam. Daarna nam hij de beker en na het spreken van het dankgebed reikte hij hun die toe en zij dronken alle daaruit. En hij sprak tot hen: dit is mijn bloed van het verbond, dat vergoten wordt voor velen. Voorwaar ik zeg u, ik zal niet meer drinken van wat de wijnstok voortbrengt, tot op de dag waarop ik het nieuw zal drinken in het koninkrijk van God. Nadat zij de lofzang gezongen hadden, gingen zij naar de Olijfberg. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, Jezus die doet iets wonderlijks met dat brood en met de wijn. Hij neemt als het ware dat offer wat de Joden brachten, dat hernieuwt hij. Die Eucharistie die wij vieren, dat is een geweldig mooi liefdesgebaar naar God de Vader toe. Deden de Joden dat vroeger met het slachten van lammeren, een bloederig gebeuren van dieren, offeren, om die liefde van God te herstellen, doet Jezus iets heel wonderlijks. Hij verandert zijn lichaam in brood en zijn bloed in wijn. En dat is belangrijk dat dat zo gebeurt. Want wat doet hij met dat andere offer, dat lijfelijke offer van die stieren, die schapen, die dieren die geslacht werden? Dat offer legt Jezus door wat met zijn lichaam gebeurt en die verandering van dat offer naar bloed, naar brood en wijn. Hij legt daarbij dat offer neer in ons eigen lichaam. Ons eigen lichaam, we ervaren dat allemaal, dat heeft offer genoeg. Wat doen we niet allemaal elke dag om dat lichaam van ons rein te houden, gezond te houden? Dat is een offer, dat onderhouden van dat menselijke lichaam. En dus wie daarmee bezig is in zijn leven en ook de zorg heeft voor andere mensen, die merkt dat je hebt geen dieren nodig om nog meer offer te creëren rondom je heen. Daar word je bang van, daar word je niet goed van als je die praktijken, als je daarover nadenkt. En Jezus die verfijnt dat eigenlijk, die maakt dat heel fijn gevoelig naar brood en naar wijn. En dat, goede vrienden, dat vieren wij. Dat laatste avondmaal, telkens weer als we Eucharistie vieren, dan wordt dat offer,
door dat brood en die wijn wordt net zo volmaakt als dat hele spectaculaire offer van dat bloed wat lijfelijk uit lichamen voorkomt. En dat is een liefdesgebeuren. Die Eucharistie die wij vieren, die heeft diezelfde kracht als dat gewelddadige gebeuren van vroeger. En daar koesteren wij ons in dat laatste avondmaal, dat is een wonderlijk gebeuren. Als je mensen hoort in de missie, waar ze vaak in hopeloze situaties kunnen zitten, dan getuigen ze ervan dat 's morgens Eucharistie vieren, soms al in de vroegte, voor 6 uur, dat ze door die dagelijkse Eucharistieviering achteraf getuigen, na jaren, doordat we dat gedaan hebben, hebben we altijd weer de moed gevonden, als alles weer verwoest was door ongeregeldheden, om telkens weer opnieuw te beginnen. En dat, goede vrienden, dat zit verscholen in dat heilig sacrament wat we vandaag vieren op Sacramentsdag. Ik hoop dat wij ons hart daarvoor mogen openen in liefde en daar ook naar elkaar toe een voorbeeld in mogen geven. Amen.